Een protte boeren houden ermee op omdat ze geen opvolger hebben. Minne Lettinga is de laatste boer uit een oud boerenlaag. Hij had een pad van zijn groen verkocht en ziet het nu naar mogelijkheden om zijn kapitaal ergens oors te investeren in landbouwgroen. Mooi 6 orenvriezen is hij dwaande in Roemenië. Dit is het Roemenië van de toekomst in mijn beleving. Hier geniet ik van. Dit vind ik wel zo fantastisch. Daar heb ik altijd nog eens van gedroomd. Ergens in de wereld. Ik ben in de Mato Grosso geweest in Brazilië. En daar zie ik die V-vorm van combine erin. En ik denk dat ski ook op een litere schaal. Maar hier ik ken. En nou zie je dat gebeuren dat Nederlanders daar allemaal actief in zijn. Ben wij, mooie naïeve Friese passeelgedachten. Zien we dat we net alleen in Friesland, maar dit is ik Europa. En nou, dit is maar je fikt mij misschien wat er zit te gebeuren. Ik geniet gewoon, dat vind ik dat prachtig. Wat is die Frieske pas eigenlijk gedacht? Hè? Nou, dat we direct op vrij lietse schaal aan het werken ben. Als je dat in de wereldoptiek beschouwt, dan is, bent je maar lietse ook iets lang. We hebben de materiaalverkaaf nog wel een heel soort van dingen. Maar het land is duur. En je kan voort net naar je 1000 hectare staan. Dat is eerst kapitaal intensief. En ik denk dat in andere gedeelten, zoals in Roemenië, is dat makkelijker. Je leidt een stukje geschiedenis van de Lettinga's. Ja, hij is spaken wie boer. En is hard wie ik boer. En dan laat ik voor de hand natuurlijk dat ik boer worden ben. Alleen is bijna die willen geen boer worden. Dat ik ben de laatste in de Lettinger familie die nog boer is. Ik heb op tijd aan de baan vragen van wil je mij nog boer worden? Die hebben nou de kans. Het bedrijf daar kan op werken worden. Nou, dat heeft een van de baan hier de rare gedaan. En toen hebben we besloten om een gedeelte van het bedrijf, de meest intensieve tak. En dat we mijn bedrijf in Poortje rappeltilt. Dat heb ik van mij verkocht. En nu ben ik met andere dingen aan de gang. Maar die spaken het zijn van als het wat centen op een lange termijn oorhouden was, dan was het groenkeepie. Nou, dan heb ik van mij mijn groen verkocht. En dan word ik groen weg. Het tafel is zo dat ik ben vrij geworden door een ploegje man die al wat omzegen in Boetenland, in de Oost-Europese landen. En dat is maar die oren ben we naar Roemenië geweest. En dat is uiteindelijk de kaart geworden. Dat proberen nou wat in Roemenië te kepen. En dat slag het al wat. Ik denk alweer gemiddeld nou zo'n 4 of 5 keer per jaar heen gaan. Om onze zaken te regelen. Dus dat we het nodig ben we zelf nog net in de exploitatie aan de gang. We verhieren het werk. Aan boeren die graag hun groen broeken willen. En dan kan ze ik weer een stukje brevet zien. How do you use the salt mine? Ja, nou, dat is goed. Want je gaat er zeker opletten. Door de richting wie je direct al uit. Ziet hij dat? Ja. Want Ronwal en daar ben ze met Europese heel druk bezig om dat aan te lezen, maar er is nog niks geleerd. Maar ze zijn er maar bezig. Ze wel, ze bouwen nog. Er komt een joekel van Bregen. En dan bij Gouden.
En als het goed is, dan treffen we daar een van deze boeren bij Raska. En die broekloon van ons een 300 hectare ongeveer, dacht ik. En hij had nou de laatste tijd zijn winterweet. En de simmerkoon had hij tussen. En nou wacht het, denk ik, deze man, dat kunnen we haast wel even vregen. Maar met behulp van de tolk wacht hij op de oost van Sinneblom. En nog wat later, denk ik, in oktober van de mais. Oui, zet hem hier maar dan. Ja? Yes, okay, we are here now in Galbenu, center Galbenu. Yes? Everybody is here. Okay, is good. Thank you very much. See you soon. Bye bye. Bye. Hey Oscar! Hey man. Hoi! Hey! We are back! Hey. Hi, how are you? Okay. Da, limitele minimile le înțeleg. Hello, nice to meet you. Let's clear the road because there are cars. Let's clear the road. Când m-a sunat, am înțeles de Vișani că o să mergem la Vișani. Shall we go there? Yes, okay. Let's go. Da, totul este pe proprietatea Profizonului. Yeah, everything belongs to Profizon. No, Hij belt nou de burgemeester, die komt ik. Dat is prachtig. En hier de burgemeester, die ring heeft 1500 hectare? 1500 hectare, Ja. de viceburgemeester. Oh, de viceburgemeester. Mr. Petrau is one of the people that helped making the land transfer from the make it old compact. owners, pentru compactare. Ja, oké. Pentru In order compactare. to make it compact. Am avut un sprijin We real had din partea. a great support from his Atât din behalf. partea dânsului cât și din And partea also primarului. from the mayor's El behalf. personal administrează o suprafață de Personally, 200 și ceva he de handles hectare. about 200 something hectares. Ja, nou, we staan hier eigenlijk bij een stukje aan ons dikke werd Profrizon groen bijgebracht het, door middel van Rasco en nou zijn we de man onder de burgemeester die de groenbeheer in portefeuille heeft. Daar hebben we nog krijgt een gesprek mee. Profrizon, dat is onze Romeinse BV, zeg maar, die hier de groen keepert. Je kent in Roemenië van buitenlanders, die kennen wel groen keepie. Maar dan moet ze wel een Romeinse vestiging hebben. En dat is eigenlijk wat bij ons een BV is hier SRL. En wij hebben Profrizon. En dat is uit Friesland. En nou, dat is dus SRL die dat hier dan de groen omkeert. En hoeveel hectare ga je hem hier? Wat hier luidt, ik denk het zelfs een hectare of 18 wezen. Ik ben blokjes van 18 en 40 en dat proberen we steeds dichter bij elkaar te krijgen. Dificultăți de natură cumulativă a suprafețelor. There are difficulties in bringing the land together because Profizon has bought one parcel here, one small parcel there, and they are trying to bring all the land together into a bigger parcel in order to be easier to work it. That's why there are difficulties with people having smaller parcels because they don't want to actually give their land and to get another one to work on it. That's why we are having this situation. Nou ja, het is natuurlijk een paard vol hobbels. Als je er binnen is er weer een probleem. En dat is bij u zo al mooi in structuren laat dat vast. En dat is hier nog net zo. En nou, daar zal een heel soort een mooi flink aantal jaar nog heen gaan. Maar als je net aan de gang gaat, dan verhoort dat ik net. Dus staren gewoon zelf dat steeds beter worden. En nou ja, we zien hoe ver we komen. They paid some good prices, yeah. So Nefăcând parte din tagma imobiliarilor. So since they weren't like we call them real estate sharks, yeah. Nu au So urmărit they un câștig were not imediat. trying to get
on the spot gain. Other people that are the sharks, are just giving prices that Dar se cunosc. shouldn't be taken into consideration. Acei- Yeah, but you can see them, you can smell them from the distance. Dacă n-ați mai văzut vacă și o babă ca mine? Uite, ne fotografiez și casa care e. Nadat Succesco hier net mee baas wie, hebben alle rechtmatige eigenaren hun stukjes groen weer omkregen. En daar ben dus een heel soort bij, die heeft niks maar groen. Die waren zelfs in de stad en die weet net eens waar de groen luidt. Dat is toch vererving. In familieverband ik nog versnipperd, dus die 1 hectare. En op die manier. Die willen eigenlijk wel van die groen houden. Die willen hebben misschien een laptop of een auto of wat ik maar. Dan dat stukje groen dat ze niks meer hebben. Nou, en die soort stukjes, die lezen er wel zo'n soort in Roemenië. Nou, die verkeer je natuurlijk het allereerst. En er zal ik een aantal mensen geweest die zeggen van ja, mijn baan wordt ik geen boer hetzelfde wat in Friesland of in Nederland gebeurt. Dat gebeurt hier ik. We hebben al jet dat de jeugd hier ik net boertje wil. Dat moet in de vingers zitten. Je moet boer wezen. Dat boerengevoel en die groengevoel en het plantenteelt. Dat moet je hebben. En anders lukt het je daar niet meer. Nergens in de wereld. Je kan net meer samen boertje. Dat moet gewoon passie in zitten. En nou ja, dat gebeurt hier ik. De zo'n Friese investeerders hadden nu zo'n 100 hectare in bezit. En dat moet uiteindelijk 4000 hectare worden. Wat het echt grootschalig oanpakt is de familie Beks. Ze zitten nog maar een jaar in Roemenië en bewerken nu al 2000 hectare. We zijn hier begonnen in september. En als je begint, dan is er niks. Hier hebben we de Klaas-combines staan. Klaas Lexions 580. Daar hebben wij een maaibord aanhangen van 9 meter. Dus laser gestuurd. Dus rijdt zo van eigen op de plak. Ja, er zijn een paar machines zijn op het moment op het veld aan het werken. We hebben hier een Challenger rupstrekker staan die 560 pk heeft. De machines die we hebben, de capaciteit per uur te verhogen. We hebben een kraan voor de... Ja, we zitten hier in Roemenië en er zijn toch bepaalde percelen waar bepaalde obstakels in zitten waar we eruit kunnen halen. Dus daarvoor hebben we een kraan en een loader hiervoor staan. Dit is een zaaimachine van 8 meter breed. Waar we verschillende producten mee kunnen zaaien. Waar we een snelheid van 12 kilometer kunnen rijden. Dus wij maken elke dag een 100 hectare kunnen we klaarmaken. Dit is de machine voor het zaai klaarmaken van het land. We hebben een paar 100 hectare mais gezaaid dit jaar. En er staat daar een machine. Daar heb ik gebruik gekocht omdat ik eigenlijk niet zoveel feeling heb met mais. Mais. Dus daarvoor heb ik het gekocht. En dan staat er nog een oud ploegje voor security voor als er brand of iets is. Die containers hebben we geplaatst. En als ik hier ben wil ik gewoon op het bedrijf aanwezig zijn en niet in een hotel. Ik wil gewoon wat er dag en nacht op mijn bedrijf afspeelt, wil ik gewoon voelen. En dat de mensen niet zeggen, ja, maar 's nachts is dit of 's nachts is dat. Nee, ik blijf gewoon hier op mijn bedrijf. Dan weet ik wat er speelt. Maar dat is wel een bewaker, hè? Ja, dat is hier in Roemenië verplicht. Bij een bepaalde grote omvang van een bedrijf heb je verplicht een bewaking nodig. Maar wat een investering. Kijk, je kan zeggen, hè, je steekt er geld in, maar gedeeltelijk is ook mijn hobby. En als ik het geld op de bank heb staan, heb ik geen hobby. Want die bank is voor mij, is mijn hobby, maak je niet. Dus als ik mijn hobby, en ik kan er nog van mijn hobby, kan ik nog een klein, een goede rendement halen. Want bij de bank gebeurt je ook niks. Dus ja, en ik kan gewoon een goed rendement op mijn geld halen. En ik heb eigenlijk weinig risico. En dat risico is dan hobby. Dus ik vind dat ik hier een ideaal deel heb. Wat is uw uiteindelijke doel? Hoeveel hectare wilt u uiteindelijk hebben? Zoals ik nou het eerste jaar gedraaid heb en zoals de feeling ermee heb, dan kunnen wij naar 4000.
vind ik gewoon machtig om te zien. En dat zie je nooit als Lietse Friese boer bereiken kennen. Maar in een groep van mensen zou dat wel kennen. Nou, en er zijn hier daar een heel soort boeren in Nederland die het op zich passie hebben met boerkien. Die hebben geen opvolgers. Nou, en als het nou eens daarin meedenken is dat een gedeelte van hun vermogen wat als ze vrij is, als ze dat net op de bank zetten, net op in aandelen doen, maar zeker als een stukje in groen. Zou er een mogelijkheid wezen dat je op deze manier een stukje mooi denken kunnen, of mooi beleven kunnen, om te boerkien op een manier heel anders dan bij ons thuis. We rennen wel eens in het punt omdat een heel soort mensen hier wel druk bezig zijn, maar eigenlijk net contact onder elkaar hebben. Dus een heel soort mensen, de boeren die hier pionieren eigenlijk, die zijn druk het ziel aan het uitvinden en je kan van elkaar een heel soort leren. En terwijl wij nou hier wat omslaan, hebben we al een heel soort contacten. En iedereen heeft contacten. En die proberen wij vanmiddag op een boerenmiddag helemaal bij elkaar te brengen. En daar hebben we vrij de ambassade daar een rol in spelen. En die had ik gehoord aan jong. Dus de landbouwattaché komt wie er direct positief wordt. Dus dat gaat gebeuren vanmiddag. Nou, dat lijkt het me hartstikke leuk. Hé, hey, Martin! Dit hoort wat in, jong. Ja, daarom heb ik het gehad. Ja. Ik zei, hij had moed op juist, maar... Nou, mooi. Ja, ja. Oké. We valt er wat om tv te zetten, hè? Saskia, mevrouw van Arjan. Ja, Ruben, extra. Saskia. Hallo. Wat is het? Dit is de Sippelsiert-productie, maar dat zijn Arjan Haasten wel uitlezen. Maar die had hier Sippelsiert-productie in Roemenië. Om eigen Siert te maken. En dat is een oud ras, maar dat zal hij straks wel vertellen, want ik weet daar de finesses net van. Dus, maar dat is heel arbeidsintensief, want je moet al die sippelbloempjes maar er al knippen. En dan moet het droger worden en dan komt Aarsen, dat siert, dat moet hier, dat komt eruit. En dat is sippelsiert en dat is vrij kostbaar. Je kent het zien. Hallo, dames en heren. Hallo, dames en heren. Eén ogenblik, hè. Mijn naam is Herman van Wissen. Ik ben de landbouwraad in Boekarest. Ik vind het fantastisch dat u van heinde en verre letterlijk bent gekomen om hier aanwezig te zijn. Vanmiddag hebben wij het programmadeel onder onze beheer. Vanochtend is het helemaal in handen van Arjan Janknecht. Ik zou graag het woord willen geven om een kleine introductie te geven over zijn bedrijf. Hartstikke goed. Dank u wel, meneer Van Missen. Ook namens mij en mijn broer en mijn echtgenoot Saskia. Van harte welkom hier zo. Ik heb hier een bedrijf sinds een aantal jaren. En je zou kunnen zeggen een regulier akkerbouwbedrijf met het speerpunt op uien. Inmiddels heb ik ongeveer 450 hectare, waarvan ik ongeveer 25 hectare met uien beteel. Daarvan is 20 hectare is consumptie-uien en 5 hectare is uienzaadproductie. Roemenië is een van de landen waar zaadproductie heel goed lukt. Vanwege het klimaat, over het algemeen vrij goede bodem. En over het algemeen zaadproductie in zijn algemeenheid vraagt nogal wat arbeid. En als je dat een klein beetje in de hand hebt, dan lukt dat ook in Roemenië heel aardig. Ik zie heel veel Roemeense kentekenplaten, dus iedereen heeft wel ervaring op het rijden op minder begaanbare wegen. Dan gaan we even een rondje maken in het veld. Want op dit moment ben ik uienzaad aan het oogsten. Daar kan ik daar ook even wat van laten zien en dan kom je hier even terug.
Nou, dit is een blok van 84 hectare aan één stuk. Een prachtblok zinnenblom. Als het hier juni best. Dan staan al die velden prachtig in bloei met zinnenblom. En die staan allemaal de kop naar de zinnen toe. En dan is een blok van 84 hectare. Nou, daar word je enthousiast van als boeren. Maar zulke mooie gewassen, dat is zoiets fantastisch. Hier aan de westkant heb ik een perceel van 100 hectare. Dat is één blok, dat is mijn eigendom. Daar staat de helft, 50 hectare, heb ik mais opgezet. En de andere gedeelte, daar zullen we zo even langs rijden. Daar had ik wat tarwe en uien heb ik daar staan. En hier heb ik een huurperceel. Dat is hier tussen het pad en de spoorlijn. Dat is een perceel van 81 hectare. En de eigendom van deze gronden is van mensen die over het algemeen ver weg wonen. Ook wel mensen zelfs uit het buitenland, mensen uit Boekarest, andere steden. En dat zitten percelen bij met een eigendomsgrootte tussen de 3 en de 12 hectare. Dus aan de andere kant van het spoor heb ik ook grond. En daar is echt die ontzettende versnippering aan de gang. En er zijn ook wel private mensen die echt een half hectaretje, een hectaretje bewerken. En nogmaals, dat lukt wel met uitruilen en met wisselen. Lukt het me ook daar inmiddels hele aardige percelen te creëren van 15 en 20 hectare. Catarina, bota pra Wow! Não voa, não, onde chegou? Yeah. Canadate! Yeah. Wat hier al uit, dit is al Lucerne West, hè? De oosterse dan, het wat rijker per hier, die Lucerne. En die boeren komen meestal daar achter de bergen bij. Die hebben een hele dag werk om hier maar één wijntje, hinder een wijntje, dit paard langs, om dat weer naar de bergen te rijden. Dat is een duimenwerk. En die volle longen uit je luid, het is zo onmetelijk. En in deze streek, want het is hier een beetje een laagte. En er zitten hier 36 bronnen. Die zijn hier geboord. Enerzijds voor de watervoorziening van de stad Runniku-Sarat. Maar ook is een gedeelte gebruikt hier voor het irrigatiesysteem. En dat is na de val van het communisme is dat volledig om zeep geholpen. Er zitten hier nog ondergrondse leidingen in. En in dit perceel van 100 hectare zit nog één hydrant. En er zit hier eentje aan de rand. Er loopt hier een leiding met een diameter van 70 centimeter van staal. En dit is de enige hydrant. Hier werd de haspel of de buissysteem aangesloten. De rest is gewoon afgetrokken, is weg. Is volledig daar. We zullen er straks ook langs rijden. Er is nou een pompstation. Nou ja. Het is gewoon koud, het is leeg. Het enige wat er staat is bakstenen. Dat is het enige wat niks opbracht. Maar de rest is volledig gekaaid. Bij mij op het bedrijf gaat het grondkosten. Ja. Ja, dan moet naar de Puteți să vedeți asta, puteți. Gata. Nu te pune tu, bă, că faceți la mame să la tai. Tata adorel. Middags schoot ik de ambassadrice vrouw van Gool om bij het zeilschip. Beziekt een vertjentwürdigster van het Roemeense kadaster de boeren paardwies te maken in het doolhof een regeljouwing. En komen de kansen van boeren en investeerders onder water.
Nou, sowieso is het jammer dat hier niet meer geproduceerd wordt lokaal. Is het jammer dat wij westerse landen goederen hier invoeren om hier te consumeren. Want Roemenië zou zelf varkensvlees, kippenvlees, melk in voldoende hoeveelheid moeten kunnen produceren. En dat zou beter zijn voor het land en waarschijnlijk ook voor ons, want het zal goedkoper zijn. Maar goed, daarvoor zijn een aantal randvoorwaarden die eerst moeten worden vervuld, zoals waar we het zojuist over hadden. Kadaster, goed titels kunnen krijgen voor landeigendom. En als je dat hebt, zeker weten dat het ook gerespecteerd wordt. Dus dat proces moet Roemenië nog door, voordat er denk ik voldoende vertrouwen is in het investeren hier. En als je dan al investeert en je wilt ook zelf gaan werken, zul je moeten wennen aan de cultuur die anders is. En dat is een feit. Roemenië is een ander land. En daar moet je ook mee kunnen omgaan. Met hun manier van werken, hun manier van zich gedragen. Dus sommige dingen zullen veranderen, maar niet alles. Maar zoals meneer Lettinga, die investeren alleen maar. Twee dingen, hè. Van, de kruis was juist. En als je denkt, ik spied je heel deel en het land verzalft meer werk, dan verzin je het net. Je moet het zelf tot meerwaarde brengen. En het is een land met heel veel mogelijkheden, hè, qua klimaat, qua groensoort, qua bevolkingsdruk, wat het bijna net is. Het had wetter, dus het had alle potenties om grootschalige landbouw hier te doen. Maar je moet er wel bovenop zitten. Maar waar word je beter van? Waar je beter van wordt? Dus in eerste instantie zijn de lokale meesters, want ze krijgen heel het handje van de hectares. Terwijl dus lokale werkgelegenheid is ervan. Terwijl ze produceren producten die nou importeerd worden. En we letten wel 70% van de groente en fruit wordt importeerd uit Europa bij, terwijl hier potentie groot is. En waarom? Omdat de consumenten wel uniforme producten hebben. En want de Lietse winkeltjes binden net meer. Als de Carrefour en de metro en die worden dezelfde coupon, dezelfde maat, dezelfde kleur. Nou, dat kennen de Roemeense boer net produceren. En op de duur wordt ook ik de investeerder, de boer, er beter van. Ja, want het is net een filantropische instelling. En het is ook net een sectie gebeuren, hè? Want als je per heel gaan willen en investeren willen, dan ben je in de beurs gaan, vroeger dan. Landbouw had een regen rendement, maar dat kabbelt altijd wel terug. Ik denk dat Europa zwaar maakt in totaliteit voor voedselveiligheid en voedselzekerheid. En we weten dat alles globaal reageert, maar er kunnen aanstaan ik oren tijden komen. En als het nou ziet wat er in Rusland gebeurt, we menen dat er een hele grote foire hier is, maar er is in Midden-Oosten en Poetin zet een streep eronder, geen export. Europa moet zelf goed weten wat die aan de gang is. Als die net dat op een door een manier veilig stelt, dan kunnen wij wel eens crackers in Mexico, voedselruilen en dat soort dingen beleven. Dus dit ken ik. En volgens mij moet dat ik plak vinden. Je laat wereld een groen waar er haast niks meer gebeurde. En het is super mooi groen. Het is super groen. Alleen dat er moet wat verzwaard in, er moet wat management bij. Ja, ik vind het geweldig.